Hey, dit is Clipcar Plus. Ik ben je Juti Meppel om te zien bij de heren van Hyperactief. 3 rappers, waarvan er 1 uit jou het. Echt Clipcar materiaal dus. Voordat ik naar ze tag in, zeggen we eerst nog even wat er verder in het programma zit. Douwe Talmas wil met Marcel Smit een tattoo zetten en dat valt net oerl goed. In de Noorderwien studio is Madeira, het popacademie aanstudeerproject van Sietse Bauma. Hallo. Mag ik binnenkomen? Natuurlijk. Oké, mooi. Begin eerst eens even zien naar de nieuwe clip van Marcel Smit, Tattoo Fries. En daarna zal ik eens even een praatje maken met de rappers van Hyperactief. S'nachts jok een aankondiging aan de binnenkant van mijn neig. Voor een volle kuip dat ik mijn dingen is mijn maten te dreig. Wat voor wij moet ik beginnen, dat podium is voor heel groot. Maar hoe dan ook, ik zal erheen. Als Mart mijn zwiegers kunt. Ik doe al drugs en ik ben vaak smoor, ik ben betalen wel de baas. Toch ren ik zien het dichter door van de grote platenbaas. Nog televisie weet ik nog hoe, het pad in een groot succes. Ik maak gewoon om een tattoo van een draak of een skelet bij een mes. Hey, hold on. Ik kom eraan, ik ben de Tattoo Fries, mij een gouden kroon. Ik ben een boerenzoon, mij een microfoon. Ik zit vol mij inkt, maar ik bloed gewoon. De eerste oogspraak, hakelsteen bij de lokale tattoo-boer. Je neemt nog wel zo'n 20 keer. Maar dan begint het avontuur. De nul raken het hartst me fel, maar ineens brengt het zweet me uit. Ik ga volle lever bij kroegjes staan, want dan maak ik echt mijn debuut. Hey, hold on, ik kom eraan, ik ben de Tattoo Fries, mij een gouden kroon. Ik ben een boerenzoon, mij een microfoon. Ik zit vol mij inkt, maar ik bloed gewoon. Ja, kom mijn eigen waariepen en in een vierde jarige stem. Dream ik nou zonder te sliepen dat ik een tattoo kreeg van uw man. Hey, hold on, ik kom eraan, ik ben de Tattoo Fries, mij een gouden kroon. Ik ben een boerenzoon, mij een microfoon. Ik zit vol mij inkt, maar ik bloed gewoon. Ik zit vol mij inkt, maar ik bloed gewoon. Wordt Massa nou na je week westjen? Breng dan die stem uit op clipcar.nl. Hij is al aardig dwanen om terug te brengen in de Frieske music scene. En hij had krek naar je clip maken. Maar het grote verschil tussen hem en bijvoorbeeld een Griet Wiersma of een Gerbe Douwstra is dat hij een tatoeage zetten had. En dat zag ik hun toch nog net zo heel snel doen. Douwe Talmas zocht hem op. Toen je belde voor dat item, toen had ik eigenlijk voor mezelf iets besloten wat ik toch al heel lang voelde. En dat is? Dat is een Zaalbeek een tattoo. Dit is Rinto. Hey Marcel, ben je er klaar voor? Ja, Ja. zin in. Mooi, kijk. Ja. Maar ik vind het nog wel nog tegen omdat ik denk ik van...
Maak het wel doen, maar heb ik ervoor. Dus ik ben blij dat je erbij bent. De brage sleen is in het laatste paard. Ik ben Marcel Smit, ik ben 34 jaar. Ik ben hier in Burgum. Ik ben trouwd, een paar bandjes en ik ben muzikant. En voor mijn dagelijkse werk zit ik in de muziekauteursrug. Van jongens van altijd heel actief erin geweest. Ik begin natuurlijk met playbacken en de liedste dingetjes. En dan op een gegeven moment werd dat wat meisjongen. Hey, wat hier zou ik in de hol, Marcel? Zei het, maar dan een panter, dacht ik. Panter kennen we er altijd van mij. Dit is eigenlijk mijn dierbaarste instrument. Ik ken er zelf net goed op spelen. Ik had er zelf wel wat op inspelen. Op mijn cd had ik het nummer Paken erop inspelen. Ik had hem ook van hem, eerder net meer. Maar dit is mijn betiertste herinnering, zeg maar, om muziek. Paken zit vol met muziek en altijd op een klarinet spelen uit wie er wie in. Het zou goed worden, joh. Het is begonnen na opnames bij mijn vrijgezellenfeest. We kwamen op een liedstudiootje, ergens op een industrieterrein. En daar had ik 3 nummers met een boom, mijn song. En toen dacht ik na de tijd van, dit is weer leuk en dit wil ik nog eens een keer doen. En dan met iets wat dichter bij me lijkt. En ik hou net van al die toeters en bellen. Ik had liefst gewoon liedse dingetjes, simpele dingetjes. Dus mijn gitaarke en ze hebben naar de studio geweest, hier in Burgum. En toen hebben we dus 9 nummers opgenomen. 8 nederpop covers en 1 eigen nummer, Goudjeblom. En op een gegeven moment dacht ik stuurde het naar de omroep en die begonnen te draaien. En toen had ik nog eens wat meer teksten die ik al hier op muziek zet. En, dus, en toen had een collega-kameraad, Rolf, had me heel wat geholpen om dat op poten te zetten. En zo gaat het verder en nu ben ik steeds maar los. Ik doe kaaldrugs en ik ben vaak smoor, ik ben betalen wel de baas. Bied je maar even op. Ik hou van het minimalisme. Ik hou van gewoon simpel het gitaarspel en gewoon een goede tekst. En de keuze van het Fries, het is, als ik denk en ik maak mijn emoties tonen, dan doe ik dat in Fries. Wat ik mijn bankrekening noem, die nemen maar in het Nederlands, dan schroef ik het eerst op en dan lees ik het voor. Want anders dan, is het lastig. Dus zo dicht leidt het in mijn denken. Zeg maar. Nou, stisto op 16 november op het Friese Jongensgala. En daar staan ik namen als Gerber Douwster, Pieter Wilkens en Griet Wiersma. Maar hoe bist u daar tussen bedaren? Ja, mij benaderen. Ja, mij vragen dat ik daar naar mij doen wil. En dat is natuurlijk voor mij een hele eer om te doen. Sabisa. En ook een stukje erkenning dat mijn vestjes goed genoeg ben voor zo'n podium. Het noemt Tattoo Fries Ghetto Ben Sanders en die speelt ook nog maar in de clip. Hoe had er dat nou weer voor elkaar kregen? Ja, dat is een beetje geheim natuurlijk. Hè. We kunnen natuurlijk net alles verklappen. En het was wel heel mooi dat we binnen Hoorn West, daar hebben we een shot opgenomen met Ben Sinheid in de tattoo shop. En Ben zou zelf wijzen op dat moment ook, maar hier autopech, is die in Amersfoort mijn autopech. Maar hij zei, ik kom in Burgum en dan nemen we dat shot daar nog op. En wie moet dat ik zoiets mogelijk gaat, dat mensen ken ik niet die dachten van, hé, is hem dat, weet je wel. Maar, en toen hij daarvoor naar Burgum kwam. En dat laatste shot met hem hebben we hier in Burgum, in de Rintos Tattoo Shop, hebben we dat opgenomen. Hoi. Hoi. Alles goed? Ja. Mooi. Prima. Ik ga hier wat speciaals doen met Clipcard Plus. Ik zag er al weken uit en Clipcard wie uit mij. En toen dacht ik van, let's do it. Hoe kan je dit nou doen? Wat flik je me nu? Je is even een ankerhoon dan. Nee, natuurlijk niet. Helemaal niks. Ja, nou, ik dacht, dit is mooi. Nee, afschuwelijk. Wat denk je wel niet? Misschien maar we dit er even uit knippen.
Ik zit hier nou bij de heren van Hyperactief in Meppel. En hey heren, hoe ben je bij de naam Hyperactief komen? Hyperactief, nou ja, we zijn alle drie lekker druk en we hebben te veel energie. ADHD-persoontje. Ja, mijn energy is back, back, ja, mijn energy is back. Ja, mijn energy is back, back, ja, mijn energy is back. Als je deze luistert, gaat je power level over 9000. Als je deze luistert, gaat je power level over 9000. Over 9000, over 9000. Als je deze luistert, gaat je power level over 9000. De debuutplaat, dit drukt door deze plaat. Spirit bomb met hits helaas. Jouw trainingsop als ik je blaas. De gehele keel sloot in, ik spit vuur. Matig dat je wenst om te zitten op mijn drakenballen. Dachten ze dat ze status hadden totdat ze onder mijn radar vallen. Ik schets beelden naar Kira. Neem planeten als Frieza. Je komt als tweede Vegeta. Je kan alleen maar verliezen. Power level over 9000. 9000? Stop maar. Power level over 9000. Super Saiyan, blond haar. Ik bal zo hard, ik kom klaar. Je chichi mij zegt door maar. Ik bedoel maar. Seks met mij is als ik al mijn Sutra. Hoe ben je hem als formatie ontstaan? Ik ken hem al sinds de middelbare school. Dus dan was het eigenlijk al wel muziek maken, maar daar was ik zelf nog helemaal niet bezig. En zij zijn elkaar leren kennen via de school in Leeuwarden. En ja, zo hebben we elkaar eigenlijk een beetje ontmoet. En toen dacht ik wil ook wel muziek. Maar je zegt er net niet als de echte gangster. Oh ja, daar komt de bikker al. Ja, nou begreep ik het. Hey, maar hoe gaat het met Jim als traaie blanke jongens in de echte rappers zien? Kun je hem daar wat in staande houden? Ja, dat kan op zich wel. Het is een beetje, het heeft soms een beetje complicaties, maar ach, de hip-hop die wij maken is heel anders dan wie dan ook. Dus eigenlijk maakt het niet, die stempel van blank zijn maakt helemaal niks meer uit zolang jij muziek maakt. En het is dus in principe geen hip-hop meer. Het is gewoon iets wat wij maken qua muziek, wat de basis vindt in hip-hop. We hebben niet echt een competitiegevoel. En dat is in de Randstad wel heel sterk. De een wel dus ander te slim af zijn. En dat hoeft in het noorden niet. We gunnen iedereen zijn dingetje. Ze zijn heel erg lovend over onze optredens. 30 gedaan in totaal nu. En ja, de reactie die we kregen eigenlijk is gewoon energiek. Dus heel erg energiek. We staan echt te springen. Hyperactief. Ja, precies. Hyperactief. En daardoor eigenlijk ook onze naam, die maken we wel waar. Dus kijk, je ziet ze nu alweer gaan. Het is, ja, dat gaat lekker hè, dat gaat lekker. Gaat het met een optreden ook zo? Of nog veel gekker? En de toekomst, hoe zeg je hem dat voor je? Wat ben je dromen of ambities? Nou, we zien nu eerst hoe het komt. We hebben leuke dingen gedaan zoals Giel. We hebben Slam FM gehad. En we proberen binnenkort Juice FM. We houden er gewoon lol in en we zien wel wat er in de toekomst gebeurt. Kijk, als we gaan er wel serieus mee om, dat wel. Het is wel echt dat we serieus... We willen natuurlijk ook wel wat bereiken. Het is niet van, doen we weer even een nummertje. Deze muziek is zo dope, maakt je buren blij. Zoveel volume dat er was een muur splijt. Tot de hele buurt aan gure lijkt. Gezicht alsof je zit aan de zurigheid. Tot je hersenfracturen krijgt. Gaat het de verkeerde kant op, achter stuur ik bij. Ik heb uren tijd, ik ben zo scherp en ziek. Ze halen zelfs zakkenpunctuur erbij. Bonk in je kop alsof je met een kater loopt. Flow zo makkelijk alsof het je maag is stroomt. Maar dan op je hersen open met je waterhoofd. Zo wacht ernaast dat je op een invasie hoopt. Deze lul komt de hele game kokblokken. Kan Jason de masker van zijn kop roppen. Niets kan me laten oprotten. Loop zelfs bureau al binnen met stopborden. Dit is die funky ding, ik voel me ook zo goed. Kom door die funky ding, laat zo lang is funky goed. Dit is die funky ding, just doe die funky move. Dit is die funky ding, laat zo lang is funky goed. Onze muziek is zo dope, lijkt wel ecstasy. Luister naar geen wannabes, want dat werkt het niet. Originele melodie met die vins op de beats. Weg een enemy, maar je hebt de last van jaloezie. Maar in jouw fantasie is dan ook alles make-believe. Heb het liefst alles onder de knie, vooral lingerie. Follow me, dat je vindt mijn flexie als energie. Krijg een allergie van de scene, dat is negatief. Tactiek, dat is wat ik niet snap, dan denk ik vast op niets. Dan rap ik als Sonic, check mijn speed. Met ik en het ben ik ziek. Op een schaal van 1 tot 10 hanken zie. Je wil geen mop met me als je me parasiet. Grab die 100 meter als atletiek. Met de flow, hier, alsjeblieft. Dankjewel man. Dit is die funky ding, ik voel me ook zo goed. Kom door die funky ding, laat zo lang is funky goed. Dit is die funky ding, just doe die funky move. Dit is die funky ding, laat zo lang is funky goed. Dit is
Deze muziek is zo dope. Stam die shit tot de moeder komt van mijn pap. Biervat, 4 kap. Niet hangen met deze pappies. Ik snap niet dat iedereen luistert naar chappies. Geen grappies, terwijl je kan luisteren naar mij en mijn mappies. Al is het mijn dag niet. De beat is zo dope, voel de beest. Tot je hele voorhoofd geen gevoel meer heeft. En je stoel, je breekt de hele boel beweegt. Swag, nee, ik ben gewoon coole Julie. Hey, ik ben de beste zoon die mijn moeder heeft. Ik doe mijn ding, maar ze heeft ook genoeg. En één, ik blijf lief lachen en stoer doen, oké. Maar ook ik ben coole Julie, yeah. Dit is die fucking gang, ik voel me ook zo goed. Kom door die fucking gang, laat ze dan niet doen. Dit is die fucking gang, just doe die fucking man. Dit is die fucking gang, laat ze dan niet doen. Clipcar Plus. Sietse Bauma is gitarist en hij houdt gitaarles. Op 24 oktober gaat hij zijn EP Madeira presenteren. En daarom wie hij mooi de band, de gast, in de Noorderwien studio. En wij zijn er direct bij. Way back in a forest, all tracks overgrown. Stands a big old house that used to be someone's home. No one knows of its existence, no one knows that it's still there. Lost, gone, forgotten. Dust on the window, impossible to see. That a framed young face is smiling down on me. There's a little boy still had his life ahead of him, but now he's lost, gone. Toen ik 13 was, kwam ik in aanraking met Harry Saxioni. En eigenlijk de laatste 2 jaar ben ik echt Alison Krauss gaan luisteren. Ik doe wel al langer muziek. En ik moest een keer optreden en toen zei hij dat en ik dacht, ik ga musical hak dienen. Dat is wel heel wat anders, maar en ik ga pop dienen, rock dienen. Alleen het past al je net bij mij, want ik vond het al je wat makkers is maar. En dit is gewoon heel puur en heel mooi. En we zijn bezig geweest met een cd. Die is, 25 oktober is die uitgekomen. Dat was echt fantastisch. Ja, dat was heel leuk. He heard from his bedroom. Was this the house where he lived and where he grew up? Was this the house that gave him comfort like his mother's arms? There must be a way. Ik doe eigenlijk heel veel dingen. Ik speel 19 en 11 november sta ik nog 3 avonden achter elkaar in Ahoy. En dan begeleid ik een paardendressuur op gitaar voor 15.000 mensen. Zo doe ik heel veel verschillende dingen. Ik vind zoveel dingen leuk. Hier zat heel veel druk achter. We hebben ook de hele zomer onze vakantie afgezegd om nummers te schrijven. We hebben een stuk of 15 nummers, waarvan dus 5 op de EP. Ja, komende tijd zijn we van plan om ook met de hele band te schrijven. Wij hebben veel met z'n tweeën geschreven en met Christian erbij. Dat willen we nu willen de hele band daarbij betrekken. En het wat meer op ons gemak doen. We denken dat we nog veel beter kunnen dan dit. Use the words I understand. Sing a song where I can dance to. Please tell me your story so I can write it down. Not to be forgotten. Let's write a story, a good old-fashioned story. Let's write a story about
En we zeggen eerst eens even hoe de deze week gestemd is. Nummer 3. Tim Douwsma mooi bij jou. Mijn hart, mijn ziel, wil ik je geven. Bij jou zijn is wat ik wil. Nummer 2. Valkeluno, mooi skintij. I'm calling out for help. Nummer 1. Kist natuurlijk nooit genoeg stemmen hebben. Abnormaal, mooi nooit genoeg. Ik kon roken, ik kon drinken, tot ik achterover lei. Ik kwam weer overeind, ik zei er kind nog wel wat bij. Want genoeg bestaat niet, genoeg bestaat niet meer. Nee, genoeg is nou te min, en te min dat wordt steeds meer. Volgevreten managers in een lange rij. Met een bonus van een ton of 5, er komt nog wel wat bij. Want genoeg bestaat niet, genoeg bestaat niet meer. Nee, genoeg is nou te min, en te min dat wordt steeds meer. Het geld moet rollen, maar rollen dat doen wij. Wie is hier de baas? Boycotten die lui. Want genoeg bestaat niet, genoeg bestaat niet meer. Nee, genoeg is nou te min, en te min dat wordt steeds meer. Flikker nou toch op. De zon die komt voor niks op. Dat kost een naast de kop. Want genoeg bestaat niet, genoeg bestaat niet meer. Nee, genoeg is nou te min, en te min dat wordt steeds meer. Verantwoording, bewustwording, de trap toch aan de kant. Hoger opgeleide, zo onder verstand. Want genoeg bestaat niet, genoeg bestaat niet meer. Nee, genoeg is nou te min, en te min dat wordt steeds meer. Te min, dat wordt steeds meer. Kist deze week weer stemmen op treien naar je clips. Hyperactief, mooi. Doe je funky ding. Dit is die funky ding, just doe die funky ding. Dit is die funky ding, Marcel Smit, mooi. Tattoo Fries. Hey, hallo. Ik kom erom, ik ben de Tattoo Fries, mijn gouden kroon, ik ben een boerenzoon. En abnormaal, mooi, nooit genoeg. Nee, genoeg is nou te min, en te min dat wordt steeds meer. Komende sneun ben ik er weer, maar de nijste clip van de Hoenekop, een reportage om Mundopark en nog volle meer. Ik zie jullie dan, hè? Hoi!